Kom maar. Dit is dus van oorlog waarom. 36 uur na. Is de nieuwe ongeweest? Dit is de nieuwe geweest. Dit is oor 2 jaar ombeurt om voor nageslacht te zorgen. Waarom? Het is Fries en het is Fries eigen, het jet erbij. En dat vind je mooi? En dat vind ik mooi. Maar voor jou is het een hobby, een aardigheid? Ja, het is voor mij alleen nog puur passie. Ja. En hoe meer als erin doet, wat leuker het wordt. Maar wie wordt vaker reetboont kei in de graaide? Wat is daar dan oorzaak anders dissen? Ja, maar reetboont Fries is gewoon een sobere kool. Wat liefst er op een voeten. Je houdt een beetje minder melken. Maar als je er een beetje postje heeft er meer restwaarde. Dat wil zeggen, als je de kool hebt met melken, dan is er bij de slachter ook nog wat wurg. Hij houdt meer vlees als een Hij houdt meer sluis als een productiekool. trosnee productiekool, ja. En waarom vind je dat zo'n aardigheid? Ja, nou, toen ik 10 jaar was, toen zei ik sinds ik gewoon malgeit hebben. Toen zei de man van nou, ik wil eigenlijk geen malgeit hebben, dan kunnen we nooit meer voor. En 20 jaar later riet diezelfde huid met mijn keel achterin. Hij zei nou, hij is het toch verder man. Een kookkeel. En toen, ik heb nooit molken. Commercieel. Ik doe wel eens wat, maar ik maak er geen gewoonte van om er elke dag 10 of 20 liter uit te scoren, want dan ben je altijd bezig en dat is de bedoeling toch ik net. Je had ze hier eigenlijk al in voor de vak? Ja, en om het langkeel te houden. Oh ja, dat ik nog een bijkomend voordeel natuurlijk. Ja. Ja. He? Lid ze me makkelijk haaien? Ja. En maar deze Friesen, wat had die speciaal karakter of is dat lekker zo worden? Volgens mij heeft het wel een speciaal karakter, maar dat heeft ik, hoe gist maar, als je 120 kei hebt, dan krijg je geen net achter ons kinker die het heeft als het voor jou 3 of jouw kei Nee, heeft. dat is Hollandse kei, die bent ook inkruist met Holstein kei. En het Friese Hollandse ras, speciale reerboenten, ja, die waren eigenlijk wat verdrukt daardoor. En in 1993 werden er nog Santje kei met die Friese reerbond winnen. En dat weer toen voor een groep boeren reden om de stichting op te richten. We zeggen ja, dat Frieske, dat unieke, dat speciale, dat mij net verlengen in. En hoe zit het er nou voor? Nou, wat dat betreft is het al een stuk vooruit gegaan. Er ben nu 487. Het eerste keeltje, dat is 487 best. Dus wat dat betreft ben we wel een heel eind vooruit gegaan. Maar we zijn er nog lang net. Het is nog heel dit een zeldzaam ras. Ja, het is nog heel dit een zeldzaam ras. Was het een ras had die het op lange termijn ja, in feite overlevingskans had, dan mag dat minimaal 1500 vrouwelijke besten hebben. Nou, daar ben we dus nog lang net vanzelfs. Dus ja, er is nog wel wat werk aan de winkel. Het doel is dat het ras behoort, maar het is uniek, het is helemaal bij Friesland. En het is ik zo dat het in kader van de biodiversiteit, de breedte van de genen, dat we die behouden moeten. Ja. En daar ben we heel hard mee gedaan. Dat ik met de genenbank in Lelystad. Wat ik zie van verskaarde bomen bewaren bloed. Ja. En op die manier kan ik de bloedspreiding houden om inteel te voorkomen. Ja. Liefst 500 dus, waar komen die voor, vooral in Friesland? Ja, de overwegende deel zit hier in Friesland. Een lidstaat zit ik in Greensland en Zuid-Holland zit nog een koppeltje, maar zit maar Friesland, dat is eigenlijk de bakermat, dat is het heenplak van de Friese reerboont te koop. Maar ben je geschikt voor Afrika, weet ik veel wat? Nou, dat lijkt het mij net. Het is net een kool die onder warme omstandigheden, maar heb ik geen ervaring mee, mag ik eerlijk zeggen. Wel een leuke vraag trouwens, kan wel zo ha. Ik weet wel dat er in het verleden er wel een productie van de Friese reerbond naar Brazilië en naar Ierland verkocht. Nou, Brazilië zit ondertussen helemaal geen reden Friesen meer, maar in Ierland op dit moment wel weer. Er wordt op dit moment ik weer zie je heen verkocht. Verschillende reerbonden. Daar is het MRI-ras, daar is de Holstein-reerde, daar is de brandrode, daar is nog wat andere vleesrassen. Het unieke van de Friese reerbonten is dat er vanuit Friesland komt. Dat er hier vanuit het verliezen, en dan praat ik al meer dan 100 jaar, lien vakt is. Een kool die net al te groot is, maar eigenlijk heel weinig onderhoudsvoer, een hele goede productie pakken kan. In die zin is het een interessante kool om eens in te kruisen bij gangbare bedrijven. Er zijn ondertussen 4 restaurants in Friesland die het vlees van de reerbonte kool
op een menukaart staan ha. En nou ja, dat is qua malzit en qua smaak eerder toch uniek. Zo'n Carpaccio reetboont Friesk, dat is net zo raar om te bestellen dan. Nou, dat is net zo raar, maar we horen gewoon bij het lekker stukje vlees van reerboente kool. Ja. En daar zit natuurlijk een stukje, het klinkt wat zinstriedig, hè? Dat is een kool mast om het ras in stand te houden. Nou ja, maar het economische weer Maar had denk ik. dan had het op die manier, krijgt het een stukje economische waarde. En dan kan het op die manier, voor boeren is het wel interessant om het vee weer om te zetten. Wat doet de molken nog? Kun je er nog speciale cheese van maken of zo? Nou, Exclusief? Ja, we zijn er met dwaande. In Sint-Niek de Heidepleats is op dit moment dwaande om de cheese van Reerboente Kei te maken. Dat nemen ze trouwens green cheese. Dat had te maken met de kleur van de omhulsel. Maar dat is ook een cheese die van deze melk gemaakt wordt. Wat boter en breed erbij. En wat boter en breed erbij, en dan green cheese, dan komen we er helemaal vanzelf. Dit is een Geertje die met 16 juni eruit telt. En dan komt er ook een keeltje uit. Als het goed gaat. Ja. Dat is de bedoeling.